Hallo kijkers van Harme Frodo en welkom bij alweer de 8e aflevering van Frodo Reageert. En vandaag gaan we reageren op best wel een hele bijzondere video. GameMeneer heeft namelijk een video gemaakt waarin hij heeft uitgerekend hoeveel abonnees hij zou hebben als hij Engelstalig zou zijn gegaan met zijn YouTube kanaal. Nou, dat vond ik sowieso een interessante gedachte, dus we gaan even samen naar die video koekeloeren. Bij elke nationale YouTuber komt de gedachtegang wel eens naar voren van wat nou als ik Engelstalig was gegaan? Ik denk eigenlijk sowieso dat hij daar wel gelijk in heeft. Omdat Engels heb je natuurlijk een groter doelgebied. Kan je meer mensen bereiken. Alleen zelf denk ik altijd, zelf vind ik het raar dat als je een eigen taal hebt, dat je dan in een andere taal video zou maken. We weten allemaal van Engelstalig heb je eigenlijk de hele wereld, dus een groter publiek, maar je hebt tevens ook grotere concurrentie. En daarvoor gaan veel mensen op de nationale tour. Dat denk ik sowieso ook dat wat wel meespeelt, want heel veel mensen die Engelse YouTubers kijken, kijken dus vooral grote YouTubers. Dus ik denk dat Engels, als je al best wel groot bent, een heel erg goed idee is, maar dat als je net begint en echt je eerste abonnees probeert te halen, dan lijkt het me toch dat die concurrentie eigenlijk een stuk te groot is voor een beginnend YouTube kanaal. En natuurlijk, er zijn heel veel factoren van toepassing, maar ik wil een poging gaan wagen met een rekensommetje. En dan dacht ik, dan gaan we meteen in deze video ook het rekensommetje maken voor Harme Frodo, mijn YouTube kanaal, om te kijken hoe, als ik Engelstalig was geweest, hoe ik via dezelfde berekening, hoeveel abonnees ik dan zou hebben. Hoeveel Nederlandstalig mensen in de wereld? Er zijn ongeveer 24 miljoen Nederlandstaligen. Dan kunnen we dat noteren. 24 miljoen Nederlandstalig. Zelf heb ik afgerond 1,1 miljoen abonnees. Oké, dus van de 24 miljoen is 1,1 miljoen 4,5%. Of eigenlijk 4,6%. Nou, ik heb precies even dezelfde berekening gemaakt. En dus van alle Nederlandstalige mensen kijkt 0,00099% naar mijn video's. Dus dan gaan we meteen verder in de berekening. Afgerond 4,6%, dat is dus eigenlijk een percentage die ik heb van alle Nederlandstaligen als abonnee. Leuk percentage, leuk om te weten, leuk statistiekje. Nu eigenlijk de vraag, hoeveel Engelstalige mensen zijn er in de wereld? Maar we proberen nu gewoon eventjes te filteren van, oké, we gaan van Nederlandstalig naar Engelstalig en gaan we kijken wat ons percentage daarbij is, onder welke schaal we vallen en dan rekenen we omhoog naar wat mijn 1,1 miljoen zou zijn in vergelijking met. Want het hele knullige aan dit getal vind ik van ja, we hebben hier 379 miljoen Engelstalig, maar de Verenigde Staten heeft inwoners van 327,2 miljoen in 2018. En dan zit ik van, dat is wel een heel gek percentage. Nou, ik denk dat hoe dit is opgesteld is dat je Engels moet hebben opgegeven als je moedertaal. En heel veel mensen uit Nederland kijken ook Engelse YouTubers. Wat erop neerkomt dat wij als Nederlanders neer worden gezet. En je bereikt natuurlijk veel meer mensen. Want er zijn ook heel veel mensen die hebben Engels als tweede taal. Zoals bijna half Nederland. Goed, hoe vaak past de Nederlandstalige mensen in de Engelstalige? Dus 24, hoe vaak past het in 775? En dat komt neer op een 32,29. Dus eigenlijk kunnen we dezezelfde som pakken. Wat dus eigenlijk hier de bedoeling is, is dat je die 24 miljoen keer 32,29 doet. En dan heb je de 775 Engelstaligen over de hele wereld. Als wij ditzelfde doen met is-som 1,1 keer 32,29, komen wij op een getal uit van 35,52. Dus wat nou als we gewoon een richtlijn nemen van 775 miljoen sprekers? Dat er gewoon 10 miljoen in de afgelopen 6 jaar is bijgekomen. 775 miljoen Engelstalig. Dat betekent dus, of dat houdt dus in de 775, dus als ze het als moedertaal hebben of als tweede taal, zoals wij Nederlanders kunnen hoogstwaarschijnlijk wel Engels spreken. Oké, dit deel van de berekening, dat klopt dan misschien niet helemaal, want
Dit is alleen wie Engels als moedertaal heeft en niet wie Engels als tweede taal heeft, dit hele getal. Maar dat maakt verder niet uit voor de berekening. We houden het even zo als Kemeneer het ook precies doet. Volgens mijn berekening zou er dan uitkomen dat ik dan, als ik Engels zalig was gegaan, 4488 abonnees had. Dus misschien is het een goed voorstel dat Don en ik gewoon samen een Engelstalig YouTube kanaal gaan beginnen. En dan samen bundelen we onze abonnees. Hij met volgens mij iets van 39 miljoen en ik iets van bijna 5000. Dan voegen we wel allebei precies genoeg toe. En dat zouden dus eigenlijk de abonnees zijn die ik zou hebben als ik Engelstalig zou zijn gegaan. Dus dan heb ik eigenlijk mijn abonnee-aantal geschaald naar de Engelstalige. Nu ben ik benieuwd, met een 35 miljoen, waar zou ik passen op het lijstje van de wereld? Het zou mij plaatsen boven El Rubius op de 23ste plek. En misschien dus, als hij mijn 5000 abonnees erbij heeft, kunnen we binnen de kortste tijd naar de 22ste plek gaan. Dat scheelt al meteen weer. Nou, ik hoop dat jullie hebben genoten van dit rekensommetje met 4488 abonnees. Nou, dat lijkt me prima, dus ik ga het nooit doen, want ik kan echt volgens mij heel slecht Engels. Nou, volgens mij, ik kan het gewoon niet heel goed. Maar dan hoop ik heel erg dat jullie hebben genoten van deze aflevering van Frodo Reageert. En dan zie ik jullie allemaal volgende week weer bij een nieuwe aflevering van Frodo Reageert. En tot ziens, tot later. En de Bermuda-driehoek? Bermuda-driehoek bestaat niet.